veulen vullen veulen vullen het verschil tussen de eu en de e de eu en de e zijn niet hetzelfde de eu hoort u in het woord veulen de e hoort u in het woord vullen Veulen, vullen Andere voorbeelden zijn reus rus jeuk jurk Er is een verschil tussen de eu en de e Kijk maar naar mijn mond Bij de eu is de mond eerst rond je maakt een rondje met je lippen. De mond gaat iets verder dicht. Luister en probeer de ëu na te zeggen. ëu ëu Nu de ë van vullen. Bij de ë is de mond ook rond. Maar de mondhoeken staan iets verder uit elkaar... Dan bij de u. Luister en zeg na. U. E. Nu zeg ik de u en de e na elkaar. Kijk naar mijn mond. Let op wat er verandert. U. Ik herhaal nu de woorden nog een keer. Hoort u het verschil tussen de eu en de ë? Let op mijn mond en spreek de woorden na. Veulen. Vullen. Reus. Rus. Jeuk. Jurk. Druk nu op de verder knop Veel plezier met de U en de U.